Ik doe aan ondernemen, maar ben je op money gericht? Krijg je gegarandeerd problemen? Als ik verdwijn uit je leven, moet je jouzelf blamen. Nu je ziet dat het goed met me gaat, wil je mijn titel claimen. Ik ga het aan niemand geven en je kan het ook niet lenen voor even. Ik heb niks aan al die teven. Ik moet naar succes streven, doe dit niet alleen. Mijn fam heeft mijn bek sinds dag 1. Wie ben jij? Je kwam in mijn leven, maar je verdween. Nu laat ik niets meer van me horen en dat vind je gemeen. Geen sorry voor jou, we hebben gewoon niets meer gemeen. Het is klaar, er komt nooit meer iets tussen elkaar. Hoe het leven met de dag omkeert is raar. Kom je aan mijn fam, raakt het een gevoelige snaar. Zij zijn me echt dierbaar, ik doe alles voor hun. En ik zorg dat ik voor mijn fam spaar. Ik moet hard werken heel het jaar, ieder jaar van mijn leven. Mijn fam mag niet overleven. Ik wil dat ze allemaal kunnen leven. Je moet niets met andere mensen delen. Je moet geld maken en het daarna aan je familie geven. En blijven maken. Mijn fam mag niet over me klagen. Deze rover moet hard werken alle dagen. Pas als ik hard genoeg heb gewerkt, koop ik iets voor mezelf, misschien wel een dure wagen. Maar eerst moet ik denken aan mijn fam, aan alle monden en magen. Er is een beschermer over mij aan het waken. Ik moest veel meemaken, maar ik sta er nog. Kijk twee keer, want je weet wat je ziet is niet echt maar bedrog. Ik observeer als een sluwe vos die in het veld zijn prooi opwacht. En dan toehaapt zelfs in de nacht. Ik kan elke minuut van de dag euro's maken als je dat wil. Maar ik moet zorgen dat ik niet mijn vrijheid voor dit stond verspil. Je moet stekken tot de mil en daarna meer. Mensen veranderen net het weer. Dus ik manipuleer. Mij kan je niets, want ik ben hooggeleerd. Ik weet wat ik doe, ik volg mijn eigen beleid. Want ik ben hooggeleid, je loopt rond met spijt. Want je bent achtergelaten door een meid. Er zijn ergere dingen op de wereld. Waar ik vandaan kom, wordt er gebedeld. En je wordt er op straat afgerekend. Met geweld, iedereen hier is wanhopig op zoek naar geld.